Maarten Cox. Goedendag. Goed, jong. Mooi, ja. Hè? Er is weer eentje gelanceerd, hè? Ja, en je hebt al meteen goed nieuws, hè? Met, ja, we hebben vandaag binnengekregen dat Radio 2 het gaat spelen. Ja. Dus daar zijn we heel blij om, want Radio 2 blijft de best beluisterde zender van Vlaanderen. Dus dat is altijd een beetje bang afwachten. Ja, dan. We sturen dat in en dat gaat overal rond. Nu, er zijn wel heel veel regionale radiozenders die het ook wel spelen. Daar zijn we ook heel blij om. Maar Radio 2 is natuurlijk wel een van de best beluisterde. Dus het is altijd bang afwachten of je op de playlist terechtkomt of niet. Ja, en zeker als je er zelf zoveel tijd en moeite in steekt. Ja, hè? Want je maakt het allemaal, de teksten zo zelf. Hè? De tekst komt weer van mijzelf, gelukkig. Waarom zeg je gelukkig? Ja, gelukkig, omdat ik ben geen tekstschrijver in principe. Ik heb dat nooit gedaan. Mm. Het zijn nu de eerste singles die ik nu doe. Dus de kans is groot dat misschien ooit wel een keertje stopt, dat de inspiratie op is, dat het niet meer lukt. En dan geef ik het graag aan iemand anders over. Maar zolang het gaat en zolang dat de liedjes goed blijven gaan. En nu de inspiratie, waar is die vandaan gekomen? Ja, Cynthia. Ja, vertel. Leuker met twee, hè. Dat is logisch. Ik ben weer helemaal verliefd. Is het echt? Ja. Heb je lief? Ja. En mag iedereen het weten? Iedereen mag het weten. En dat is heel fijn gevoel ook. Ja. Je gaat gelukkiger door het leven, dus ik kan het iedereen aanraden alleszins om een lief te zoeken en daar leuke dingen mee te doen. Ja. Want alleen dingen doen, dat gaat ook, maar het is gewoon veel leuker met twee. En mogen we er iets van weten, wie ze is? Ze komt uit Genk alleszins, ze is even oud als mezelf. Ja. Het is een hele lieve, het is een hele spontane iemand. Het is ook wel leuk, ik doe veel optredens, dat als je partner meegaat en daar komen mensen op haar af, of dat hij wel gewoon een babbeltje mee kan doen en, beetje het verlengde is van mij. Dat vind ik heel belangrijk. En ook dat ze je vertrouwt natuurlijk, want ik moet met veel meisjes op de foto en er is natuurlijk een hoop aandacht. En dan is het wel goed dat het iemand is die aan mij om kan. Staat daarom ook de mijnschacht erop van Genk? Ja, misschien is dat wel, misschien is dat wel een leuke link. Ja, tof. Maar het is plezant dat we Limburg ook een beetje betrekken. Ja, want je geeft ook een leuke prijs weg, hè, in Limburg. Ja. Een bed and breakfast. Een bed and breakfast. Dus leuker met twee in een B&B. Oh god, ja. Ja, inderdaad, dat rijmt. Hè. Ja. En het is heel eenvoudig. Mensen kunnen een foto van zich twee maken. Dat mag een selfie zijn, dat mag ook een foto zijn waar je met twee op staat. Ja. Die moeten ze dan gewoon even delen op mijn Facebookpagina. Dus de officiële van Maarten Cox. En die foto moet dan zoveel mogelijk keer geliked worden. En dan kunnen ze een B&B winnen in de B&B van Stijn Stijnen. Een overnachting. Pellender. Sorry, een B&B niet. Een overnachting in de B&B van Stijn Stijnen. Pellender heet die. Dus ze kunnen altijd een keertje gaan kijken. En daar gaat nog een prijs bij komen. Oh. Ja. Kan je daar nog niks van zeggen? Ik kan dat in primeur zeggen dat we ook nog dankzij de provincie Limburg en Toerisme Limburg een fietsarrangement mogen daarbij doen. Met een picknickmand en ook een fietskaart om daar in Haspengouw rond te gaan fietsen. Amai. Dus dat komt er nog eens bovenop. En dat is ook veel leuker met twee natuurlijk. Voilà, kijk eens aan. Ja. Doe je dat zelf dan ook, gaan fietsen en naar een B&B gaan? Ik vind dat wel leuk om te doen. En zo B&B's, zo'n hotel is ook leuk, maar zo'n B&B heeft iets intiemer en je bent echt de gast bij mensen. En het menselijk contact, sociaal contact is toch iets groter dan in een hotel, waar het toch allemaal een beetje groter is. Okay. Ja. En tot wanneer kunnen ze dat dan doen? 1 oktober. Tot 1 oktober. Ja. En dan maken we de winnaar bekend. Dus op je Facebook, dus gewoon Maarten Cox? Ja, gewoon Maarten Cox even zoeken op Facebook. Ja. En dan heel eenvoudig de foto delen en zoveel mogelijk leuks verzamelen. Oké. Okay. Zeg, en waar kunnen we de single kopen? Via iTunes. Via iTunes. Ja.